vandaag doe ik een jaren 90 make-up look. Omdat de jaren 90 terug zijn. Het is natuurlijk 2015, maar ik zie heel veel trends van de jaren 90 terugkomen. Ik was er eerst een beetje huiverig voor, omdat ik veel dingen in de jaren 90 echt verschrikkelijk vind. Maar de make-up bevalt me eigenlijk toch heel erg goed. De donkere lippen, het shapen, de glinsterende ogen met donkere mascara en eyeliner of ooglood. En de flink aangezette wenkbrauwen. Ik vind het een hele toffe trend. Ik had er nog geen tutorial van. Dus ik ga je vandaag stap voor stap laten zien hoe je een jaren 90 inspired make-up look kunt maken. Ik begin met foundation. En de foundation die ik deze keer ga gebruiken is de Revlon Color Stay in de kleur 110 Ivory. En dit is de variant voor normale tot droge huid. Het helaas geen pompje op, dus die breng ik gewoon een beetje aan op de rug van mijn hand. En vanuit daar ga ik het nog licht aanbrengen en verdelen met een kwast. De concealer die ik gebruik is de Bobbi Brown Foundation Stick. Eigenlijk is een foundation, maar gebruik ik als concealer. Onder mijn ogen. En hier en daar als ik denk van hier heb ik nog wat extra dekking nodig. En dan poeder ik alles af met de Prime & Fine Matte Fine Powder Waterproof van Catrice. Onder mijn ogen zodat de mascara niet gaat vlekken. En op mijn T-zone, omdat die gewoon wat eerder gaat glimmen. Zeker nu het wat warmer weer is. Wenkbrauwtekening bij met de eyebrow set van Catrice. Het zou leuk zijn als ik een keer wat anders gebruikte. Maar ja, ik vind dit gewoon echt de fijnste, beste manier. En in de 90s, in de jaren 90, waren wenkbrauwen vaak toch iets sterker aangezet. Ook dunner. Nou ja, dunner, dat gaat met mijn wenkbrauwen niet. Vind ik nu ook niet zo mooi. Maar ik ga ze wel wat sterker aanzetten. Nu pak ik die tweede kleur, die iets donkerder is. Zet ik heel zachtjes eroverheen. Wenkbrauwen zijn klaar en ze zijn wat donkerder. Het ziet er nu nog een beetje gek uit, maar dan komt het zo meteen helemaal goed. Dan ga ik een beetje oogschaduwbasis aanbrengen voordat we aan de slag gaan met de oogschaduw. Dus Primer Potion van Urban Decay. Ik gebruik voor de ooglook dit palette van e.l.f. Ice Lips Face Baked Eyeshadow Palette. Heeft nog een naam, Texas. Deze kleur gaat over het hele bewegend ooglid. Deze kleur gaat in de arcadeboog. Blenden. Ik ga met de Two Timer van NYX eyeliner en oogpotlood aanbrengen. Want hier zit dus een oogpotloodje aan en een eyeliner. Ik heb hem nog nooit gebruikt. We gaan dit echt een wing doen, maar dus wel gewoon zorgen voor een lijntje. En ik doe dat liever met eyeliner dan met oogpotlood. Oogpotlood ga ik zo voor wat anders gebruiken. Het enige wat we gaan doen is dat we hem een heel klein beetje... Dit geeft dan nog wel een kleine optische lift. Zie? Zonder dat je dus echt een wing hebt. Nu gaan we met het oogpotlood op de waterlijn, ongeveer tot hier, tot de helft van het oog. Een beetje eronder langs en ook aan de bovenkant dus tightlinen. Ik ben nog wat van de champagne kleur geoogschaduwd die op het bewegend ooglid zit aan hier. En langs het eerste deel van onze wimperrand. Tijd voor een laagje mascara. De Lash Princess mascara van Essence. En dan is het de False Lash Effect variant. Leg de focus op de bovenste wimpers. En dan breng ik een heel klein beetje aan op de onderste wimpers. Gewoon een klein beetje, zodat het mooi en geheel vormt. Maar ik vind het altijd een beetje eng, omdat ik gewoon hele lange wimpers heb. Kijk, dat was een beetje wat ik bedoelde. De ogen laat ik even met rust. Ik ga verder met het gezicht. Shaping vind ik ook heel erg belangrijk bij deze jaren 90 make-up tutorial. Ik gebruik ervoor een mooie bronzer van Catrice uit de Nomadic Traces collectie. Matte bronzer. Inblenden met de foundation kwast die ik eerder gebruikte. Die is trouwens van Sigma. Blush, een roze blush, absoluut. Dit is At Dusk van MAC uit een oude collectie. Ik gebruik deze momenteel heel veel. Ik vind hem heel erg mooi.
is gewoon heel belangrijk. Het shaping, blush. Ja, in deze make-up look. En dan als laatste, highlighter. Ik gebruik de Mary Lou Manizer van The Balm. Pak hem ook gewoon een beetje aan de voorkant mee. Anders ziet je highlighter alleen van de zijkant. En het is ook heel mooi om gewoon subtiel hier een beetje aan de voorkant aan te brengen. Zodat je die glow ook daarmee pakt. En natuurlijk brug van de neus en een beetje boven de wenkbrauwen. Ook dit ga ik een beetje inblenden. En dan breng ik nog wat valse wimpers aan. Ik ga dit setje gebruiken van Allure. Ik denk dat die wel heel mooi zijn. Tadaa, die zitten erop. Nu de nepwimpers erop zitten en gedroogd zijn, ga ik ze goed inblenden met mijn eigen wimpers door nog een beetje mascara aan te brengen. Maar je kunt deze stap ook overslaan. De lip vind ik misschien wel het leukste van deze make-up look, omdat ik echt gek ben op de lipkleuren die een beetje bij deze look horen, dus bij de jaren 90 trend. Ik heb twee lipsticks die ik heel goed bij deze look vind passen. Ze zijn allebei van MAC. De ene is Faux, die heb je al heel vaak bij me gezien. De andere is Velvet Teddy. En ik ga er vandaag voor kiezen Velvet Teddy te gebruiken. Maar eerst breng ik een beetje lipliner aan. Dit is Stanchly Stylish van MAC. Oh, en de punt is weer afgebroken. Oké, nou, ik ga het hiermee proberen te doen, want ik vind het wel belangrijk, de lipliner. Goed hoekjes meepakken. En dan ga ik hem nu inkleuren met de Velvet Teddy. En ik gebruik de lippotlood ook vaak met Faux. Ik heb hem eigenlijk in combinatie met Faux gekocht. Maar ik vind hem ook heel goed bij Velvet Teddy passen. Hij is eigenlijk echt iets donkerder, maar niet dat je het echt ziet. Wel dat het effect geeft dat je lippen voller lijken. Nou, en dit was dan de look. De Inspired by 90s make-up look. Ja, geïnspireerd op de jaren 90. Een aantal dingen zijn gewoon heel belangrijk, zoals de bruine lipkleur. Het shapen met wat blush, highlighter, glanzende oogschaduws, maar niet dat oogschaduws een hele belangrijke rol spelen. Want vooral de mascara, eyeliner en ooglot zijn belangrijk. En de stevige aangezette wenkbrauwen. Geef je eigen invulling aan met je eigen producten. En dan zie ik je heel graag de volgende keer weer. Doeg!